De directeur van de stichting Sviatoslav mat joert op een nij van de rechter in Ljouwert verschijnen. Vrienden hier gie de zaak net terug omdat hij net op een zitting kwam. Hij werd vertocht van verliering van een 13-jarig famke uit Tajikistan. De stichting helpt koansarme baan in Rusland en Tajikistan. Bewenners van de RAI in Drachten klaaien oer oerlijst van squallemierskip Lutger. Totdat de ingang nou aan de stritten is het volle drokker. Personeel van de squallen parkeert de auto's op de RAI. Bands staan te smoken en er leidt een grote afval. De gemeente zullen moeten kwestie boegje. De toer van de Bonifatiuskerke in Dokkum moet renoveren worden. Dat maakt €180.000 kosten. De parochie had een grutpad van het Jild al bij elkaar. De rest van het Jild zal met een inzamelingsactie onder de Dokkumers bij elkaar gebracht worden. Joen en vannacht rustig en helder waar. Kans op mist en het is 2 graden. Morgen 13 graden, zinneskin waar en een zwakke noordeastenwind.